Aanwezig hier op het Weitjerok 2019. De regen komt met volle bakken uit de lucht. Warme dagen gehad en precies vandaag regenen. We gaan een keer kijken wat dat hier allemaal doet vandaag. En hoeveel bezoekers dan er zijn en wat de sfeer vandaag is hier op Weitjerok. To be 16, low self-esteem, and 16, I wanted to be 18, things went better 18, will remember all my life. 16, always put on 16, insecure and 16, but a tiny man turned 18, I learned to enjoy 18, will remember all my life. This is a Skate-Yo revolution. This is a Skate-Yo revolution. This is a Skate-Yo revolution. Hey, welkom bij Weitjerok. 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 Jee, tof. Weitjerok. Waar komen jullie vandaan? Van Moldeham. Moldeham, België. Dat is juist over de grens zo. Ja, België. Ja. En wat een mooie ventuur op je gezicht. Tuurlijk, ja, maar Dat is altijd zo, hè? dat is een tatoeage. Dat is altijd zo, hè? Dat is jullie natuurlijke ik. Ja, dat is natuurlijk. Ja, voilà. En wat vinden jullie van de band? Dat is een band uit Gent, hè? Supergoed, Ja, supergoed. supergoed. We komen speciaal voor die groep. Wat dan? We komen speciaal voor die groep. Roepen! Wat vind jij ervan? Ik vind het helemaal geweldig. Binnenhoed! Heel goed, dank u wel. This is a Skate-Yo revolution. This is a Skate-Yo revolution. This is a Skate-Yo revolution. 16, I hated to be 16, low self-esteem, and 16, I wanted to be 18, things went better 18, will remember all my life. 16, always put on 16, insecure and 16, but a tiny man turned 18, I learned to enjoy 18, will remember all my life. This is a Skate-Yo revolution. Die Hard! Hey, de Roos fan? Nee, niet echt. Maar gewoon harde muziek, weet je wel. Je gaat gewoon helemaal uit je dak. Ja, natuurlijk. En die komt van? Oostburg. Ik dacht dat Bresjes was, man. Toch niet? Ik kom uit Brasjes. Hey, geniet ervan. Roxy. Ja, jij ook. En dat was het. Dat was alles. Ja. 16, one day I'll be 60, all and fat and 60, easy going 80, satisfied and 80, smiling back at my past life. This is a Skate-Yo revolution. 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 16, I hated to be 16, low self-esteem, and 16, I wanted to be 18, things went better 18, will remember all my life. 16, always put on 16, Waar kom je? Ja, Oostburg. Oostburg. Kom je normaal altijd veel hier naar deze Weitjerok? Daar 1500 kilo friet klaargezet voor die man nu zo. Dus dat verdient dat ik een pink verdient, hè. Ah, oké. Maar hij de roosjes vind je geweldig? Absoluut. Absoluut. Ja, hier, grote brul. Wat vind je ervan? Slayer! Yay! 60, Homer Wilson 60, Green on Gabbard 60, slowly. Het is de hele dag regen geweest hier op Weitjerok hier in IJsendijken. Deze hebben we niet nodig gehad. Maar de sfeer is hier fenomenaal.
Dat is helemaal geweldig. Groeten uit IJsendijken.